beginnen maar gewoon te volgen. Nog een keer? Ja, dichter gaan. Nog een Ja. Natuurlijk, als die gaat moet dan. Dichter alsjeblieft. Ja, Rustig, ja, anders gaat hij in de war geraken. Niet te snel, niet te snel. Dat mag ik niet. Maar Loes, ik wil... Kom, Emma. Maar dan, Ja, ze gaan nu. Alleen volgen. Dicht. Nee. Zo dicht mogelijk. Ook die bol, hè? Ja. Het hier maar, zit hier maar. Zit daar maar. We moeten het opkuisen. En opkuisen, mijn doek. Kijk, het vast. Ja. En dan waar zit dat hier? Ja, ik zie het. Wacht even, Loes. Oh, is even vast? Ik zie het. Dit? Moet. Niet daar misschien. Deze moet hier door. En ik denk dat we nu wel verder zullen geraken. Ja. Ja, Loes, ga door. Ja, ga maar. Nee. Maar ik het einde door. Wat er iemand anders? Allee, laat dan niet los. Maar Loes wil het niet. Zo gemakkelijk. Nee? Allee. Oké, ja, mogen we dan niet. Mogen we helpen met dat dan? Ja. Er zit weer een knop in. Nee, terug naar daar, even terug naar daar. Rustig. Nee, maar ga geen met dat touw iets gemeen terug naar daar, Chinook. Nee, Loes, maar dat einde. Dat je vast hebt. Ja, je moet dat loslaten. We zijn verkeerd bezig. Nee, dat is juist. Hier, met dat touw hier. Ja. Wil er iemand dat touw eens komen vasthouden? Hier moet dat... Nee. Hier. Zie je mijn tante knopen weer. Dus kan jij iets verder gaan, zodat dat je straks blijft. Nog. Lus, nog een beetje. Nog naar achter. Zodat dat niet op de grond is. Zo. Ja. Zie je dat het hier echt altijd in de knopen. Niet trekken. Wat is dat losse Het is echt heel mijn tand. Wacht nog, jij even vast. Ja. Nee, niet aantrekken aan de groot. Dit is het uiteinde. Je moet eerst dit ding. Nee, hier, door. Waar is het door? Ja, maar krijg je. Oh, nee.